Ik geef wat lotjes oer, ik geef wat hout oer. Ik denk, nou, dat moet al een plakje aan. Dit is op het moment het laatste project. En het volgende project dat, zit al in de holle. Ja, hè? Ja. Het ene is nog net al, het oren is alweer... Ja, hak al in holle. Dat hak op het tocht. Naks, doe ik dat. En wat voor mooie dream hier bij jou nou dan? Dat wordt een draaimoen. Oh? Dat is ook al even... Ouderwetse draaimoen. Ja, Ja. Maar dan had ik wel misschien wel een in mijn werk. Maar als ik niks te doen had, dan ik wil me net vervelen eigenlijk. Of nee, ik verveel me nooit. Want ik ga altijd bijvoorbeeld in de holle wat ik nou eens even dwang ken. Ik ga altijd in het installatiewerk zitten. Dus waterleiding, verwarming, elektrisch. En ik ben in de fut gekomen en toen ben ik eigenlijk een beetje met hout begonnen. Weer een beetje uitzoen op deze, dat is helemaal niet te zwier. Dus ik ben nou een houtbewerker geworden. En hoe gaat dat? Hartstikke goed. Vooral de eerste maanden, dat was natuurlijk een enorme uitdaging. Moest uitzocht worden. Waarom een moenen? Ja, gewoon. Dat leek mij interessant om dat eens uit te zien. Hoe vaak ben je hier te vinden dan? Alle dagen. Ja? Ja, zo'n dagen in de week. Maar net hele dagen hier. In de regel alleen nog maas. En dan een uur of middag dan ook nog eens even. Maar man krijgt hoe interessant dat het werk is. Of hoe nieuwsgierig. Komt het eruit te zien, zat ik in Holla. En vindt de vrouw dat wel goed dat je zo vaak hier bent? Ja, weer. Of is dat juist beter? Die helpt mij. Ja? Ja, die helpt mij vaak mee. Die komt echt met ideeën. En zij is in hoofdzaak dat ze het oproemwerk. Maar ik ga wel eens een luid eigenlijk al om me heen. Hoe blik je? Dat was net veel meer. Dat was er even uitgaan. Dit is genoeg. Nou, dan ben we helemaal uit het verhaal bij, hè? Het lijkt nogal zo wat aardekeren. Ik ga een bergark. Ja, dan kijk ik niet werken. Nee, hè? Nee. Ik zie wel een prot dezelfde tankjes en... Ja, maar dat zei mijn vrouw ook wel. Voor alles haast meer dan waar. Ja, maar ik kan ze meer voortgooien. Want eigenlijk, je bent tang bij, je bent zo oud, maar ik kan ze niet voortgooien. Oude troep. Maar ik ben zelf ook oud, dus past er precies bij. Ja, hoe oud ben jou? Ik ben van het eeuwig 27. Zo. Ja, ik ben nu op het ogenblik wel aardig goed. Ik ga heel ziek geweest. Ja. Maar ik ben ook zo blij dat ik van alles bekend. Ik ga ook tegen horen, kwam ik hier eigenlijk net in een werkplaats. Daar ben je angstig van. Als je graag wil, maar je kent niks meer. Maar het gaat nou best. Ik kan ook wel weer moeten bouwen naar dat tijd. Maar hij moet nog in de verf, hè? Hij mag mee naar verder. En hebben we nog genoeg verf? Grapje tank.